Goeien, welkom bij deze speciale editie van Bient. De Frieske taal, dat staat Joen centraal. Want uit onderzoek van de Frieske Academie tot blijkt dat het hartstikke goed gaat met uw eigen taal. Ja, en die opvallende resultaten bepraat ik hier met jouw gasten aan tafel. Jelle B., deputaire Johannes Kramer, uw eigen Annemarie Bloem en Hendricks van toerisme-ondernemers, toeristische ondernemers. Want ja, die taal is dus in beweging. Maar welke kant gaat het uit en hoe lienig en wat zijn de grenzen on die lienigheid? Nou rint er een grut taalonderzoek uit via toch de Frieske Academie. Dat onderzoek dat rint eigenlijk nog, dus we maken nou een beetje de tussenballons op. Maar dat is een grut onderzoek uitviert onder ongeveer 4.000 Friezen. En naast mij Edwin Klinkenberg van de Frieske Academie. Welkom. Hallo. Nou binnen vanzelfs wel eens vaker onderzoeken die naar de Frieske taal. Maar wat maakt het nou correct dit onderzoek zo bijzonder? Wat dit onderzoek zou bijzonder maken is dat het heel grut is. De meesten willen net alleen nog vragen hoe ze het Fries beheerst. Maar we vragen ik nou even van wanneer broeken je het Fries? Maar waar praat je het Fries? Wanneer broeken je het Fries? En wat vind je van het Fries? Ja. En dan gaan we het in. En wat dit onderzoek nog extra uniek maakt, is dat we voor het eerste keer een onderzoek doen naar het Sprutsenfries. Expliciet onderzoek naar het Sprutsenfries. Oké, en dit is nou een tussenballons, die maak je nou op. Ja. Het onderzoek dat rint nou nog. Ja. Maar wat zijn onnota dan de belangrijkste, de wichtigste uitkomsten? De wichtigste uitkomsten zijn eigenlijk twee dingen. Eén ding is het lijkt erop dat wij bevestigen kunnen wat in de taal het last van de provincie staat. Het onderzoek wat de provincie die in had, 2 maanden, wat dat uitkwam is. En dat is dat het Sprutsenfries net achteruit gaat. Het aantal mensen wat Fries praat net achteruit gaat. Sterker nog, het is nog slimmer, nog mooier, nog beter. Gelukkig, ja, het aantal mensen wat het gaat goed met het Fries. Ja, het is even een omdraaiing. Maar wat ook nog uitkomt, is dat mensen rapporteren dat ze volle meer Fries schreeuwen. Schreeuwen? Als in uw geval 20, 30 gilling. En hoe is dat? Nou, dat is het tweede wat eruit komt. Dat is de sociale media. Dat is kwart dan 20 gilling uitvoeren. En benam die jongeren het gebruik op Twitter en Facebook dat we het heel niet meer dienen in het Fries. Elke is on het Fries, on het appen. On het appen, ja. En dat is een beetje, omdat het appen, dat hoort een beetje het midden tussen schreeuwen en praten. En het is heel natuurlijk om in Fries te appen. Maar als je een e-mail schreeuwen, ja, dan is het weer wat anders. Dan zeggen de meeste mensen, dat doe ik net zo vaak. Toch is er één kritische noot. Want er is echt wat kritiek. Mensen die moeten eigenlijk van hunzelf zeggen van als het Fries goed beheerst je. Ja. Ja, en als ik dat dan zelf invullen moest, dan zou ik altijd een goed zien van jou natuurlijk. Het voordeel is dat iedereen dat doet. En dat doet iedereen. Ja. En dit is een vrij normale methode om te zetten doen. En we gaan eruit vanuit dat iedereen altijd een beetje oerskat. En dat is systematisch en dat is zo'n 50 jaar. Dus alle onderzoeken worden op dezelfde manier uitgevoerd. Dus iedereen oerskat een beetje. Maar we hebben wel wat aanwijzingen gekregen dat we vrij meer over het Fries. Dat als mensen zeggen we beheersen het Fries, dat ik uit het onderzoek zijn kennen dat ik het beter ben in het Fries. Oké, aanstaan komen we nog eventjes bij jou waarom. Even de eindconclusie dus nou. Het gaat hartstikke goed met de Frieske taal. Op alle vlakken wordt het Fries meer broekt. En vooral het schreeuwen is echt dwam de mij een opmars. Alleen even maatjes zo nou en dan natuurlijk nog wel eens een keer een flaterke. Ja, dat klinkt als een boppenslag, zo je zegt, hier aan tafel. Er zit wat aansnijden hoe de lienigheid van die taal. Maar ja, het wordt dus broekt. Ja, maar hoe doen ze dat dan? Hè? Wat is dat dan wat je appen? Nou, wij gaan naar een klas daar. Het Lutger. Ze zit hier ook. Jongens, liet hem eens even hier. De eerste klas daar. En we zeiden van nou, misschien is het wel leuk dat je hem even wat typen op die app en dan stuur je hem berichten naar je ouders. En de kinderen willen ze wijzen, ik weet niet of het zo is, maar dat ze een heel soort brune bien niet hebben. En waar hebt in het Fries? Dat is hoe we doen gaan. Waar hebt er wel eens in het Fries? Ja. Laten we het eens omzetten. Waar hebt er nooit in het Fries? Nou, hoe kunnen we dat nou beter oefenen, dat appen? Dan dat we gewoon die telefoon pakken en dat we appen gaan. Zullen we komende sneun even naar grens? Ik heb later jongen uitleggen dat het net serieus bedoeld is. Ik wil sneun om naar je squan. Ik wil sneun om naar je squan. Dan maakt het niks uit. Dit is al die oproeping. Ik wil sneun om naar je squan. Maar Seist, lid maar. Ik wil jong brune bien niet. Ja, dus lid maar. Lid maar. Ik wil je. Serieus, dan was het niet afwijzen. Kind dat? Ik zou dat wel eens willen weten. Dat apps nou als laatste zin. Ja, dan moet je flink laken. Nou, goed ding, hè? En brune bien of net?
Ja, nee? Nee, geen Brune Bien. Nee, dat kon ze misschien ook nog goed lezen. Annemarije, dat bent dus docent Fries. Zit vaak bij u, maar die taal niet. Dat is ook voor de klas. Verneemt dit echt dat ze dan maar wat intypen, maar dat het fonetisch wat klinkt? Jazeker. Maar dat is natuurlijk de eerste regel van het Fries. Dat is het schreeuws, zoals het uitspreekt. Ja, maar dat liep dit net helemaal... Ja, die squon vond ik wel heel mooi. Dat ze maar S-K-W-O-N. Ja, ik begreep dat heel goed. Dus zoals net skuon, zoals net. Dus er zitten natuurlijk nog wel wat regeltjes in. Maar als je daar nou mee beginnen dat je het schreeuwen, dat je het uitspreken, dan kom je toch wel een heel eind. En je moet je zelfs vooral begrijpbaar maken. Oké, dus dit werkt. Jelle, ik heb daar juist de Sjoembus op televisie. Dit gaat ongeveer hetzelfde bij hè? Ja, dat is niks beter als die. Nee, ik schreeuw het. Nou, ik denk dat zij nog beter schreeuwen dan dat ik het toch steeds maar. Alleen nog, wat zou ik zeggen, dat het begrijpbaar is, vind ik het allerwichtigste. Ja, zeker. Ja, Johannes Kramer, even uit de namen van de FNP, dus net als deputair. Nee. Dus puur als voorman van de Friese Nationale Partij. Ja, pas op. Ja, dat mag ik het zeggen. Je voorzitter, Ultje Hosper, die zei bij Insinaïs, daar sprak nou dat Fries het kind wat u betreft wel wat meer naar de achtergrond. Nou, had je dan nou jaren dat het heel goed gaat met Fries, nou, dan kind het toch echt prima, of net? Nee, ik denk dat de FNP vooral het Fries broeken maakt, maar de jonken natuurlijk in het kader van de communicatie, linig communiceren, ik Nederlands broeken maakt. Nou, daar gaan we nog een lekker parteer hebben, maar in de partij, want iedereen heeft er natuurlijk. Jou bent het er net mee eens, hè? Ik ben het er net mee eens, nee. Maar dat mooi ik toch? Jawel, maar het is toch wel opvallend dat zo saai wordt, of net? In een partij die daarom draait. Nou, maar ik denk dat het goed is dat ze nou dan het bij tegen goed opscoren wordt. Vooral bij u in de partij, want elke partij moet verbrezen en vernijen. En dan heeft hoe communiceer je met die achterban, met die kiezers. En hoe kiest dan om met het Fries. En dat is natuurlijk voor u een heel wezenlijk punt. Daar werd we natuurlijk altijd achtersteen blijven. Maar misschien mag toch eens even rekening houden met het feit dat net iedereen die boodschap dan lieke goed begrijpt. Nou, dat is iets wat we maar elkaar hebben. Dat is mooi communiceren en politieke partijen wel vaker zo. Ja. Ekkel is niet Nederlands. Albert Hendricks, jij bent een import Fries, hè? Maar ja, je bent Drent. Ik ben een Drent. Ja, maar? Opgegroeid in een multiculturele samenleving Noordoostpolder bij Lemmer. Ja. Nou, en hoe gaat dat? Ontnota? Uitstekend, ik ben net gediscrimineerd, dus ik kan me weer goed redden. Wij stellen het aan, mooi, hè? Vooral over het toerisme en de problemen die er wel eens binnen in die toeristische sector. Had je nou zo, zeg maar wat van boet nu naar die taal sjurren, maar is er net heel erg druk om of vind je het wel terug? Nou, dat vind ik wel terug. Ja. Ik vind het wel leuk. Het is echt de krijkalcohol een unique selling point. Ja. En als je dat mijn protte humor, ik denk mijn protte humor en souplesse, dat verkeep je, dat het de Friese taal te goede komt. Ja, want dan word je laken. Nou, dat wil ik wel zeggen, omdat Fries wordt helemaal net meer laken. Dat is altijd wat zuuterig en wat chagrijn. Maar laten we toch eens eventjes... Nou, jij net, dan net maar Marije. Nee, zeker net. Nee, daar noemen we natuurlijk anders. Hey, maar als we nou zeggen naar die linegiet van die taal. En dan zeg ik eventjes naar jou. Wij hebben wetboeken, we hebben weer nieuwe staveringsregels. We hebben alles betocht om die taal zo te horen zoals die is. En dan vinden we het eigenlijk fantastisch dat die band schreeuwen zoals ze het schreeuwen. Fonetisch. Dat klopt net. Hoe zou net? Nou, dat is dan toch te linig. Waarom zul je dan nog regels bedenken? Nou, ik denk, ik zeg de teksten zou voorbij komen. En als je dan de romans van Trines Riemers maar lezen, dan kom je datzelfde soort Frieskwartje in. Ik fonetisch kreunen, reden bewaren, B-W-A-R-R-E. Maar waarom dan die taalregels al hier? Want daar heb je helemaal een krankje worm van. Ja, nou, Fries ben natuurlijk licht anarchistisch. Dus doch ik nooit echt graag wat mijn worst uit dat ze het warmen. Daar zit de charme. Maar als die band natuurlijk in die apperij het Fries broeken, dan is het hartstikke mooi. En dan vind ik die stavering secundair. Op het moment dat ze... als wij bij de provincie of ergens als beleidsstikken schreeuwen of als FNP een politiek programma schreeuwen, ja, dan maakt de stavering vanzelfs goed werden. Ja, maar dit zijn misschien wel jouw potentiële kandidaten voor op de list. Zo samen kennen. Hoe zou wat die? Ik weet niet of ze er nog doen, hè? Maar dan moet ze het wel een beetje schreeuwen kunnen. Hoe vier, en dat vind ik wel een keer op bij Annemarije, hoe vier kunnen wij nou die linie oprekken? Waar is de grens van dit is nog wel Fries en dit is geen Fries meer? Ja, je moet beginnen bij de basis en als het in het onderwijs goed omgaan wordt. En dan bedoel ik echt dat het op het basisonderwijs al goed omgaan wordt. En dat de band net alleen nog maar even één keer even naar de televisieshow in de week. Dat gebeurt, hè? Ja, of niks, of heel nog niet. Het maakt wel, het stiert wel in de wet. Dat het jong worden maakt. Maar ja, dat is elke squalle die ter zijn eigen lijn in loopt. Ja. En dat is soms wel spietig dat het net wat strenger controleren wordt. Want ik in het voortzet onderwijs, er zijn nog steeds squalen in Friesland. Ik al stiert het in een wet dat het verplicht is. Wordt het net onbeen, echt net on de eerste klasses. En je zegt heel vaak dat als je dus in de klas in je goed onbieden, dat ben je ontzettend enthousiast binnen voor het Fries. En dat ze heel graag een examen Fries doen willen. Alleen nog met een squalle dat eerst wel onbieden. Ja. Maar de grens, tijdwitten, Big Leagues. Het omdraaien van de tijdwitten. Kunnen wij dat accepteren?
Ja, tuurlijk, je moet accepteren. Ik vind wel, verbeteren is echt net erg, hè? Had ik het fout Slim, zei... hè? Slim. Is echt... Ja, kom op bij Jelle. Ja. Nee, maar dat is hartstikke goed. Had ik nou niks steeds erg. Dat is net zo toek. En dan zei het slim. Nee, maar dan is het toch prima. En dan denk ik de volgende keer, nou, dan is het slim. Maar ja, dat ik bleef. Maar dat griest ook gewoon, dat weet ik zeker. Nou, ik vind nee, hij is niet Nederlands ik, hè. Hij heeft de discussie over me of groter dan of groter als. Hè. Dus in Nederlands heeft diezelfde discussie dat mensen wat soepeler met de taalregels omgaan. Ja, maar dus die tieren omdraaien. die tiert, daar heb je ook gelijk, want dat is een gries. Alleen bij mij aan de etenstafel gaat het heel vaak fout en dan maak ik altijd verbeteren en dat bloe ik wel. Maar is dat een grens, Annemarij? Is dat de kritische grens van hoe lienig we binnen? Kom op. Ja. Door een uitspraak. Ik vind taal veroordeeld. Als je net maakt maar de tijd, dan steert een taal uit. Dus als wij net lienig wezen willen, ik denk dat hoe zoveel hier het omdraaien van de tijd wordt, misschien gewoon de nieuwe regel worden zal. En dan maken we maar in. Ik zal, zolang dat net zo is, zal ik zeker weten mijn bijleren dat het wichtigste tijd wordt waarom. Ja, maar dat is heel dubbel was nog zo. Ja. Want dan leest het zo aan de kant en als het net nog een vieze tag goed. Ja. Dat is eigenlijk niks. Nee, ik vind het net goed als ik mijn toetsen jou en op squallen verbeter ik ze ook. Het heeft trouwens net zo volle zin om het heel te verbeteren. Je kan beter goed heel duidelijk de regel uitlezen en het goed voortwaan, het goede voorbeeldje aan en dan nemen ze het volle beter op als dat zegt nee, dat is verkeerd, het maakt oorzaam. Oké, maar het is duidelijk, gave of net gave, that's the question in het Engels. En dan moeten we maar eens even een speeltje zien ons smieten, want iedereen zei, elke inside wel van dat Fries is hartstikke goed. Laten we het maar eens even testen, Arjen, quizmaster. Ja, dat dacht ik, kijk, hoe zit het met de kennis van de Friese taal hier in de studio? Ja, hier hebben we alle hier een petje gekregen. Pak het petje er even bij, jongens. En beginnen bij steen. En we doen gewoon ouderwets petje op, petje op. Dus ik stel een vraag. En dan is het gewoon een kwestie van petje opzetten of net het petje opzetten. Je mag aan de tafel lekker gewoon mij van. Jongens, daar komt de eerste vraag, let op. Wat betekent snobbersgwot? Snobbersgwot, is dat petje op snoep of petje op smartphone? Dus petje op snoep, petje op smartphone. Elke keer het petje op? Dat klopt het, hè? Het is echt snoep. Natuurlijk. Applaus. Ietsje dreger nou, ietsje dreger. Het woordje gas. Gras. Gas. Ja? Hoe schreeuw je dat eigenlijk? Petje op. Petje op, sorry. Petje op. Mijn kapke op E. Of petje op zonder kapke. Gas. Schreeuw je dat maar een kapke of net? Petje op, maar een kapke. Zonder kapke. Het is zonder kapke. Petje op, want de zijst een... Ja. Zijst een E, dan is het eigenlijk altijd mijn E-kapke. Maar dit is nou correct weer een uitzondering. Maar ban, gas en versen. Ja, heel vervelend. Maar dat is nou één keer de Friese taal, hè, jongens. Waar ben je nog hoer? Oh, nog ook gelukkig. Dat ben nog wel een peerhoer. Nou, jongens. De uitdrukking. Het voelt mij als koud wetter oer de leer. Wat betekent dat eens? Het voelt mij als koud wetter oer de leer. Petje op. Ik ben heel erg geschrokken. Petje op. Ik ben heel erg verdrietig. Het voelt mij als koud wetter oer de leer. Petje op. Al je goed? Al je het petje op? Keurig. Ik ben heel erg geschrokken. Nog een vraag. Komt-ie. Een inwender van reducem. Is dat A, petje op, een reducemer of petje op, een reducer? Petje op, een reducemer. Petje op, een reducer. Je nog alle hetzelfde? Nee. Oh, Ian. Oké, nou, het is petje op, een reducer. Wat betekent nietje smoor? Is het A, niet of petje op, niet machine, petje op, pindakaas? Nietje smoor. Ja, dat is al je petje op, hè, pindakaas. Nou jongens, nog één dan. De nieuwe stavering eventjes. Uitnoeging. Uitnoeging. Hoe schrijft dat eigenlijk? Petje op mij OE of petje op mij U-kapke? Uitnoeging. Het is... Toch? Het is... U-kapke. Is er dan nog één winnaar? Ja. Er is nog maar één hoor. Ja? Dan is het toch goed. Zo gezond. Speciaal voor jij. De Bluetooth, omdat ik zei ze een blauwe tosk. Alsjeblieft. Nou, wat ken die man dat net? Nou, ik zorg een night programma van me voor jou, Arjen.
We zullen het nog even over het Fries Diek, want wij Friesen hebben de neiging nog alles om Fries praten te bleuen, als er Hollanders bij binnen. Nou, dat is voor de een en Gries en voor de oor net. Wat zijn nou de regels bij en hoe zit het bigeliks in toerisme? Werkt dat Fries dan in uw voordeel of net? Eerst maar eens even zien uit imago van oren, of wat oren van u's, hebben we even een paar leuke dingetjes op ries gezet. Maar de grappigste taal, by far de grappigste taal in heel Nederland, blijf ik toch altijd de Friese taal vinden. Harde krammelen, dat weer daar een belangstelling. Woest net weten, jongen. Alle keer mensen neer en ik maar wijs. Ik dacht, kut, kloorten, dat zult toch krap aankomen uit Vleertuig. Er staat een parkeermeter, hoeveel gulden heb je? 3 gulden. Ik zet 3 gulden in die parkeermeter. Nou. Rintje, moet je kijken. Een gazelle op de steppen. Maar op een dag, wil ik mijn boodschapje aanrekenen, hè, wat tekst. Dat moet net. Er wie geen geld meer op mijn rekening. Ik dacht, godverdamme. Wat zullen we nou doen voor de gloeiende bliksem aanjeren? Ging het zo leuk en dan toch weer die vriezen. Als er ook geen ijs ligt. Ja, nou dat is gelukkig. Dat luidt er nog even. Ja, even geniezen. We konden het te serieus nemen. Maar toch, het blijkt dat 75% van de Friesen die uit het onderzoek blijkt, die wordt geholpen met Fries in de winkel. Had hij daar om vragen. Nou, dat gebeurt dus. Maar Albert Hendricks, het is ook wel eens een beetje stiekelig, hè, dat mensen Fries beginnen te praten. Wat vind jij ervan, als er een Hollander bij zit? Wat doe je dan? Onmiddellijk overschakelen op het Nederlands. Ja? Waarom? Omdat iedereen, niemand uitsluiten worden moet. Ik begreep best dat Friesen graag steeds het Fries promoten. Maar ik vind het onhoffelijk, ongastvrij, net uitnodigend om deel te nemen aan een discussie uit jou iemand uitsluiten. Ja. En dat is discriminatie. En als er nou een politicus komt of een deputaire en die maakt speechen en die doet het in het Fries en er binnen peer die dat net verstaan, wat vind je dan? Maakt hij dan het in het Fries doen? Of, In het Nederlands. Ik vind het gewoon onbeschoft dat je het er ook in het Fries. Johannes Kramer, dit is een eerling bad. Je moest voor de FNP een lezing, Jan, op de squal in de NL, of in ieder geval een verhaal vertellen. En toen roepen de 12 voort, omdat die zeiden, ja, dit is, ik kan je Fries verstaan, dus bekijk het maar. Nee, dat vond onbeschoft. Dat is een hele discussie geweest. Ja. Nou, hij zei het ook, hè? Onbeschoft. Ja, ben ik het net mee eens. Ik vind dat we in die politieke functie, wie op verkiezingstournee, ik ben van de FNP. Voor de FNP is het broeken van het Fries, ik in het type bier, een kernpunt. Dat doen we gewoon. En ja, als je daarna mee eens bent, mag je net op mij stemmen. Zo simpel is het. Nee, maar ja, dit ben studenten, die konden er ook niks aan dat jou kwam. Die vonden gewoon een leuke les hebben. Ja, nou, dat was geen les, dat was een verkiezingsdebat. Dus we geen les, maar een verkiezingsdebat. En van tevoren gingen we vragen van, teken wel even om, ik praat gewoon Fries, ken dat? Ja, dat ken. Dus dan doe je dat ik. Ja, is het... Nou, ik heb een beetje het idee dat die FNP'ers van die trofakte Jack Russells zijn. Als iemand net Fries praat of Nederlands, dan beginnen ze met de rechterachterpoort te lopen. Alle keer is dat krampachtig. Nee, dat vind ik net. Ik denk dat het juist belangrijk is in een verkiezingsdebat waar mensen een karmaatje kennen uit welke partij als ze stemmen zullen, dat je net verstappen maakt achter je principes. Nee, maar dat had er niets meer met de politiek te maken. Ja, vind ik wel, want je bent er als politicus. Een debat, omdat mensen een keuzemaatje kennen. Als je in de stemhokje staan en als je dan je principes zou loslaten, dan denk ik dat je net leeuwerig bent. En als je nou in de stelling warm bent, praat je dan stellingwarms? Als het een biddy kan wel. Ja? Oké. Maar hoe vind je hem dat, Annemarij? Wat doe je? Ja, ik vind dat een heel soort Friesen haar viersen te vaak verbrekken. We weten dat meer dan 90% van de Friesen in Friesland Fries verstaan. Dus net alleen nog de Friesen, maar gewoon elke keer niet je winnen. Dus ik merk om mezelf dat ik bij een stad hierin en ik stap een winkel binnen. Ik begin heel vaak in het Nederlands. En dan denk ik, waarom doe ik dat anders? Waarom beziek ik net eerst in het Fries te beginnen en als dat net slaagt, wij zijn echt wel zo flexibel dat we gelijk oerstappen. Ik vind dat wij u zelfs echt viersen te vaak verbrekken. Ja. Dat is echt spietig. Maar dat is het op de High Night. Wolles, denk ik. En dan zit er een hele meute van. Dat is een ongeveer om jou in de praat van Fries. Maar er zijn een paar bij die praten, dat wist dat ben Nederlands. Wat is dat? Een hoop oerrock, High Night, ik doe het al in het Fries. Maar als ik aan een buiten Grace kom, dan is het op het podium. Dat is klaar. Ja, zeker. En ik denk als je verder bij een lezing die injouwt op het NAL in Jouwert, dat vind ik onbeschofter dan dat je steeds maar dan voor die twee Nederlands praten steeds maar. Dus. Maar Hendrik, jou hebben we vaker wel wat discussie daar over hongen, in de toeristische economie. Hè. Wat voor plaknaam Bigeliks broeken van is, snits, sneek, wat is nou sterk? Je hebt er net echt zo op, hè, dat hele verfrieske. Nou, net altijd. Het komt eigenlijk wel heel slecht uit. En dan kun je alle kaarten verhoren. Maar neem eens een voorbeeld. Nou ja, ik noem maar iets. Slettermurmaar. Voor de meesten is dat nog Slotermeer.
Ik zie ook in Jennewoord dat ondernemers, hoe Fries ik ben en hoe oer-Fries ik ben, gebruiken ze nog steeds Ernewoude. Ik gebruik zelf wel Jennewoord, want het zit op de boeren, dus meesten kunnen never Ernewoude vinden als ze dat intikken. En Snitser Mar, ja, burgemeester apotheker van Snits, die zei hoeveel het zijn maar net eens is, maar Snitser Mar is niks, het Sneker meer. Nou, maar ik wel zitten, dan klopt natuurlijk net, want er ben wel een protte Friesen die Snitser Mar gebruiken. Uit de belorenheid heb ik nou echt Snitser Mar gebruikt in een buitenlandse tijdschrift. Ja, maar dat slaat dan ergens op. Hier komt weer het zin. Maar, nee, ja, dat is de gein. Maar ik lees het al even uit. Ik probeer humor erin. Ja, dat heb je wel. Ja. Maar dus ik ben ziek een beetje scherp te wezen. Ja, dat mag ik. Dat wil je even vertellen. Maar Sneker meer en Snitser Mar, beide gebruik ik in de gissen. Ik lees even uit aan de Duitsers en aan de Fransen en de Engelsen en de Tsjechen, dat die Friesen allemachtig druk zijn met plaknamen en wettennamen. En als dat de Snitser Mar net vinden kunnen, dan gaan we naar de Sneker meer. Maar er zit overal tussen haakjes achter. Maar zit er wat in? Het gedoe om die plaknaam, ik snap het wel. Had ik in Duitsland wilde, wil ik net eerst nog een Duitse dialect op ziekje maken op mijn tomtom. Nee, maar als het hier niet tom stiet, dan zie ik dat gewoon op heeft het iets in de gaten. Dan wat Duitsers of een dialect. Nee, maar het is toch... ik ben op het fietsen en ik ben op het is geen probleem. Het is geen probleem. Nee, ik woon vlak bij de Snitser Mar. Het is net zo dat en al klopt mensen nu voorbij rijden, maar de kaart op een kop omdat ze de Snitser Mar net vinden. Het is een non-probleem. Mensen weten het goed te vinden. Grauw zonder wee riet ik hier voorbij. Iedereen weet dat ze is. Natuurlijk is het een kwestie van gewenning en je maakt dat wel goed van en je maakt dat op een goed. Maar ik vind het een pre. Ik denk dat een heel soort mensen vinden dat ik aardig dat Fries. En voor de rest, ja, kijk wat Hendrik zei. Als ze ergens komen en ze kennen geen Frieske verstaan, nou dan schakelt natuurlijk iedereen vrij gauw oor. Want iedereen begrijpt dat hij van buiten komt, dat je daar gewoon Nederlands, Engels, Duits of weet ik voor wat in te praten. Maar voor de marketing is het natuurlijk heel moeilijk om steeds weer uit te lezen waarom dat oren plaknamen er weer is. En steeds die naam verhoren. Dat kost ook een proteïeld. Dan krijgen de Friese meren werd nog een Frieske Mar en dat kost tonnen. Ik zou zeggen, nou steek het in de ouderenzorg. En nou hoe net zo hoe die boeren. Ja. Ja, dat is, voor de boeren of voor de boeren? Borden. Voor de boeren heb ik al. Ja. Die boeren zitten altijd in de hemel. Nee, nou. En dan zitten we straks niet in de muizenplaag. Nou ja, doe maar. Nee, maar dat is natuurlijk altijd een discussie. Maar als je dat consequent doet en je voert dat in op de TomTom en op de ANWB-borden, dan went gewoon niet. Borden is het goede woord. Ja, Annemarij, wat is het nou? Borden, ja. Oh, oké. Ja, goed. Ja, wie kom ik daar van bij? Hij zei het net goed. Jazeker. Zei ik het weer. Maar het is wel duidelijk, jongens. Ik wil hem dankzij ze voor je ideeën over de taal. We gaan dus eigenlijk naar Varenta. Als het maar een beetje schreeuwen kunnen, dan is dat groen om te leren, toch, Annemarij? Zo is het. Oké, nou, ik hoop dat die conclusie daar deelt wordt. Ja, wij staan weer achter de bar. Heerlijk plakje, hè? Achter de bar. Ja. Edwin Klinkenberg van de Frieske Academie. Ben je trouwens ook een trof door Jack Russell? Absoluut net. Ik ben import en ik heb geleerd en ik vind het een mooie taal en ik praat het graag. Kijk, dat jaren we graag. Wat vond je nou eigenlijk van deze discussie? Nou, ik vind het wel heel mooi, want wat je juist is dat in de oude 50 hier het Frieske bewustwezen heel groot worden is. En dat komt nou op hele voorzichtige mensen kunnen normaal op praten en ik ben eigenlijk benijd hoe het nou in de toekomst gaat. Mijn eigen onderzoek en dan over 20 jaar van, is die hele groep die dan twittert, gaat die e-mailen of schreeuwt hij dan het meer? Hoe ontwikkelt die identiteiten, die taalidentiteiten? Dus, ja. Want zit je zelf ook op social media? Haast nooit. Haast nooit. Nee. Maar had je appen toch wel, WhatsAppen? Zo nou en dan. In het Fries of in het Nederlands? Beide. Beide? Ja. En beide. Gave? Ja, dat mag, hè. Ik ben bij de academie. Zij dat. Hoe is dat, Gave? Nou, Tiege dank voor jouw komst. Elke Nienking dank ze. Tiege dank voor je komst. Dit weer de speciale oorlevering van Bient. Hierondal dus in het ram van de Frieske taal. Morgen weer een nieuwe oorlevering van Bient. Dank je het oer de sport. Waar weet ontan. Voor nou in elk geval nog een hele gezellige jong. Dag. Morning Beat, 3 man met je mening. Jan Dijkgraaf, Jaap Stalenburg en Geert van Thun. Lekker praten over sport. Let nou op.